Beeld. Wat een beeld. Nachtvorst. En vroeg in de ochtend naar de Biesbos. Dat leverde mooie taferelen op. Bijvoorbeeld van deze boot die zich door een weg van mist baant. Of deze boom aan de overkant van de rivier. Waar voorlangs een paar zwanen zwemmen. Door de mist. Maar er kwam ook deze grote zilverijger tegen. Op dat beijsde weiland. Of wat denk je van deze grote bonte specht? Ja, dit is een vrouwtje. Want die rode pet op de kop ontbreekt. Ze heeft echt een hele zwarte kop. Een zwarte pet. Dan is het een vrouwtje. En ze is lekker aan het hakken. Op zoek naar voedsel. Ze hakt de bast van de bomen. Ze steekt haar snavel in elk gaatje wat ze maar kan vinden. Op zoek naar insecten en ander eetbaar spul. Nou ja, ik kwam haar op verschillende plekken tegen. Natuurlijk in de bomen. Terwijl ze druk aan het fourageren is. Het is gewoon een mooi plaatje van zo'n grote bonte specht. Je ziet hem haast overal. In elk park zie je de grote bonte specht wel. Maar ik blijf het gewoon mooie vogels vinden. En zeker wanneer ze zo voor me neerstrijken voor de camera, is het gewoon feest.